Welcome, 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 dames en heren. This is the energy for the ram mensen. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun. Ram. Alright, dames en heren. Workaholic is de naam van deze maand. Heel veel van jullie gaat gewoon focus in werk. Okay, workaholic is dat je bent blijven bezig. Laat mij even zien, wat is de number? Ik had het niet opgegeven aan de Engels. Het was meer dan er is zoveel dat gebeurt hier. Informatie, wat men weeskal op tweeling, 4, dat, 13 is 4. Number 4. And it is over transition in corporation institution. Does it have mee te maken met je work? Okay. Dus 44 hebben jullie. Waar is a transformation? Yeah, a transformation. Okay, dames en heren, we gaan even kijken. En we zien verdriet. Verdriet voor jonge vrouw. Vanwege some sort of informatie komt uit over een weeskal, een waterman en een weeskal. Verdriet voor jullie jonge dames, omdat mensen is nou van op de hoogte wie is je moeder. En mensen weten dat een waterman, weeskal of tweeling is je moeder. Heel veel van jullie jonge dames wil some sort of chaos creëren voor een stiermaker of steenbok person. En probeer om te zeggen dat deze persoon is je moeder. Het is niet je moeder. Je moeder is een waterman, weeskal of tweeling. Mensen is nou van op de hoogte de logens en deceptiveness van een waterman, weeskal of tweeling. En de logens, deze persoon gaat echt in de gevangenis. Data en informatie komt uit. Waar een tweelingman heeft opgegeven dat is niet degene. Jullie ramli of boodschappen hadden soms wat data van een stiermaker of steenbok verbruiken. En nou mensen is nou van op de hoogte en recognize dat jullie jonge dame spreekt niet de waarheid. Verdriet is hier omdat een corporation institution recognize en heeft informatie gekregen dat jullie ram mensen hebben samengewerkt met een waterman, weeskal of tweeling om some sort of logens te creëren over een stiermaak of steenbok. En deze stiermaak of steenbok hebben teruggedraaid aan jullie. En laat even heel veel informatie komen uit over wie jullie zijn. Oké? Dus jullie ram mensen en jonge dame, je probeert een stiermaak of steenbok bedrijf informatie te verbruiken. Je wordt verpakken. Verdriet voor jullie zakenmannen. Jullie zakenman ook hebben hetzelfde gedaan. Jullie zakenman heeft soms wat data en informatie voor een stiermaak of steenbok verbruik of misbruik. En gebruik deze informatie om een jonge Leo in Nederlands te komen onder de naam van een ramli of boodschappenperson. Nou, deze ramli of boodschappenperson is een zakenvrouw. En deze zakenvrouw was in de Verenigde Staten voor some tijd. En de vrouw is terug in Nederland vanaf 2019. Nou, jullie mannen hebben vanaf 2012 in de vrouwhuis ingebroken. En de stiermaak of steenbok informatie verbruiken om zaken te doen onder de vrouwnaam, zonder dat de vrouw was op de hoogte van wat is gebeurd. De vrouw weet dat haar huis was ingebroken. Ze probeert het op te lossen. En jullie zakenman heeft de vrouw informatie en informatie van de vrouw computer afgehaald. Informatie over de vrouw en haar familie. En geef het aan een Leo family in Nederland om te komen aan de valste benodigdheid. En zit die data en informatie van de stiermaker of steenbokvrouw te verbruiken. Jullie mannen
samen met je vrouw, want je vrouw was ook op de hoogte over dat het is die informatie en data van de stiermaker of steenbok. Maar omdat de stiermaker en steenbok vrouw 50 jaar en ouder wil je niet helpen met je zaken. Je besloten de sleutel van de vrouw te kopiëren van haar beste vriend, which is de tweeling. En jij hebt de tweeling bevrienden. De sleutel van de vrouw huis gekopieerd. En daar is al je bent in de stiermaker of steenbokhuis is geweest. Je gebruikt die jonge tweelingman om data en informatie vanaf de mancomputer te geven aan een kreef. Een kreef en een leeuw. En gebruik de mensen, de vrouw. Deze vrouw, de stiermaker of de steenbok, is een Nederlandse vrouw. Bam! Je had het niet geweten, hè? En je had het best wel geweten, want je weet de afkomst van die vrouw. Maar wat je had niet geweten, is dat de vrouw van op de hoogte, dat jij was een criminal. Oké? En jij en je vrouw, heb de vrouw data gekopieerd en gebruikt om zaken op te zetten in de naam van de vrouw. Omdat jij was verniet en je vrouw had niet gewerkt en je vrouw had geen geld. Jij en je vrouw was failliet. Je vraagt de stiermaker of steenbok vrouw om samen met zaak te doen. De vrouw was van op de hoogte dat je bent een criminal. En dat is de reden waarom ze besloten niet in zaak met jou om te gaan. Wanneer je recognize dat je hebt geen geld, je verkocht de stiermaker of steenbok vrouw informatie aan een jong stiermensen en zijn familie in Nederland te komen. Ja, verdriet is niet de woord. Je moet, en je vrouw doet zoiets alsof ze was niet van op de hoogte. De vrouw is van op de hoogte voor over 20 jaar dat je bent geen goede zakenman en dat je hebt problemen met andere zakenmensen en dat je komt echt in de problemen en je gebruikt die Nederlandse vrouw informatie, de stiermaker of steenbok Nederlandse vrouw informatie, omdat je weet dat de vrouw had some sort of a connection met de Verenigde Staten en je verkocht de vrouw family informatie en haar family informatie en breng deze Leo person en de family in Nederland om echt te doen zoiets als dat was de vrouw wanneer de vrouw woont 50 kilometer van jou. Je hebt echt hulp nodig, oké? En je hebt meerdere keer bij andere mensen helpen te zoeken met jij en je vrouw en niemand helpt jullie omdat jullie twee recognize het zoiets als jullie twee verwacht dat iedereen gaat even naar je bouwen en dat iedereen moet alles voor je gaan doen. Nee, zo is het wel niet. Je kan niet gewoon in iemands huis gaan inbreken. Je hebt de sleutel gekopieerd, want de politie zegt ja, dat was geen sprake van inbraak. Ja, vanwege dat je heeft die jonge tweelingman uitgenodigd bij je huis. Als de man in de wc, je maakt een kopie van die man sleutel. En dat is hoe je gaat, omdat die tweelingman en de stiermaker of steenbokvrouw wonen in hetzelfde huis bij heel lang in 2012. Jaren. En 2012 is wanneer je hebt de vrouw ontmoeten door op haar werk, van de onderwerk. Dat was failliet. De vrouw is verlaten. En jij hebt dit gedaan. Dus verdriet, ja, het is karma. Je kan niet iemand data en informatie, omdat de vrouw is een Nederlandse vrouw en haar informatie was gewoon verbruikt. Je verbruikt en verkoopt de vrouw informatie. Je creëert een zaak in de naam van de vrouw. En je hebt ook en Leo en zijn familie in Nederlands gebruikt onder de vrouw informatie. Dat kan niet. Wat voor vrouw ben jij dat je man zit dat om te doen en je bent niet van op de hoogte dat de man zit te liggen en bedriegen? Nee, omdat jij bent pissed off, omdat die vrouw, de stiermaker of steenbok, wil geen zaken met jullie doen, omdat jullie zijn niet eerlijk. En dat is de reden waarom de vrouw heb ik niet gedaan. Ja? En dan wanneer je realiseert dat de vrouw wil niet samen gaan werken voor jullie. Jullie hebben echt die vriend van die vrouw
even uitgenodigd. Dit arme tweeling jongen heeft niks gedaan. Jullie zijn vreselijk. Die tweelingman probeer hem te bevrienden. En gebruik zijn sloten om in de vrouw huis te gaan. En wanneer de politie zit onderzoek te doen, die zegt, ja, er is geen sprake van inbraak. Ja, omdat je kopie de sleutel, dat is hoe je bent in de vrouw huis gegaan. En wat jij van de vrouw computer en de data en kopie en data van de vrouw, family informatie in de Verenigde Staten. Het is fout. Nou, ja, mensen nou zien de waarheid. Mensen nou recognize. En ja, ik zie dat deze vrouw recognize dat je werkt met een tweelingvrouw. En dit is geen advocaat of wat. Maar mensen nou recognize dat het is een grote bende vanwege dat deze vrouw was ook op de hoogte wie de stiermaker of standby person was. En nou deze vrouw nou zit alle zaken op te zoeken vanwege dat jullie hebben in de vrouwenhuis ingebroken. Jullie was van op de hoogte. Ze is van op de Verenigde Staten gekomen. Jullie was van op de hoogte vanwege je bent over de vloer van de vrouw geweest. En je kent de vrouw op een andere organisatie en werkgelegenschap. Dus het is wat u en je vrouw hebben gedaan is zeer slecht. Een corporation institution nou heeft informatie en nou zit nou een onderzoek te doen omdat ze recognize dat jullie zakenman zijn dishonest, oneerlijk. En als je googelt deze zakenman komt op als fraudier. Dus nou mensen is nou van op de hoogte gerecognized dat je had zoveel dingen gedaan dat niemand anders wil een zaak met je doen. Je hebt zoveel mensen gefraudeerd. En nou een corporation institution gaat echt even onderzoeken wie je bent en hoe ver je hebt gegaan in een situatie. Sommige van jullie proberen iemand buitenlander in Nederlands te brengen onder iemand anders naam en zakennaam. En gebruik de zakennaam en informatie om een Leo in Nederlands om te brengen. En ik zie dat het is niet gelukt. Deze persoon wil some sort of a new start. En ik zie dat jullie zijn blij dat het is niet gelukt. Omdat je recognize dat je bent in meer problemen gekomen door deze Leo. En mensen nou recognize wat de Leo-man en zijn familie heeft gedaan. En mensen recognize dat deze Leo-man probeert in Nederlands te komen onder de naam van iemand anders en wordt kapot. Oké. Heel veel van jullie, heel veel informatie komt uit over de samenwerking tussen jullie en een Kreef family. En een waterman weeskal of tweelingvrouw gaat echt vertellen wie deze Kreef is en wie is de Kreef family. Omdat het is zoiets als deze waterman of weeskal vrouw recognize dat de Kreef en zijn family is niet eerlijk. En nou, mensen is nou aan een onderzoek, omdat door informatie dat was uitgekomen en een tweeling man dat geeft op, ja, dat is niet de stiermaker of Stenbok. Ik woon voor de vrouw van 8 jaar en ik ben van op de hoogte wie de vrouw is. Dat is het niet. Ik was daar toen de vrouwmoeder in de Verenigde Staten overlijden. Dat is echt niet de vrouw. De vrouw zit in Nederlands thuis. Oké, en dan mensen gaan even recognize, oh my god. Mensen gaan even achterkomen dat jullie Ramman heeft some sort of a falsification of documentation. En zet some sort of a passport, copy van een passport, om je huis te krijgen, maar niet onder jouw naam, maar onder deze Leo naam. En nu, die financial institute gaat even terug en gaat even vragen aan deze persoon. Nou,
Dat is niet de paspoort, want dat is niet de paspoort van de persoon dat heeft de huis en de hypotheek op dat persoon naam. En die gaat even vragen, mag ik even zien de kopie van het? En dan komt de financial institution achter dat jullie hebben gelogen, omdat jullie hebben geen kopie van de contract van de eerste hypotheek. En de mensen gaan even recognize dat jullie Leo en jullie Ram en jullie Leo hebben gelogen. Omdat jullie zijn allemaal al lang onder... is heel raar, mensen. Het is eng. Het is eng dat mensen... en dat snap ik niet. Het is eng dat mensen kan andere mensen informatie verbruiken. En je blijven gaan. Je bent mentally niet goed. Je bent mentally niet goed, mensen. Passie en passie. En ik zie dat mensen komen achter dat jullie jonge rammensen, dat je moeder is een waterman, weeskal of tweeling. Oké? Wie je zit te praten dat je moeder is een steermaker of steenbok is niet waar. Steermaker of steenbok vrouw heeft 1 kind en is een jongen en het is niet jou. Oké? Dus ik zie verdriet voor sommige van jullie. Dus we hebben een situatie waar we hebben blauw, rood, bordeaux rood en oranje. En het is workaholic. Je zit om na te denken over wat je hebt gedaan tegen een steermaker of steenbok person. En impasse. Je moet echt leren om de impasse af te krijgen. En heel veel van jullie zitten na te denken wat je hebt gedaan over een steermaker of steenbok person. Omdat this person, je dacht dat this person was niet op de hoogte. Dat u was degene dat heeft gedaan. De person was best wel daar van op de hoogte. Dus ik zie sommige van jullie een nieuwe relatie komt op. Nieuwe liefde. Je soulmate. Ja, ik ken een situatie waar je ziel van komt binnen. Een cycle is nou over voor een Leo. Mensen recognize wat deze Leo heeft gedaan. En sommige van jullie moeten accepteren dat mensen is nou van op de hoogte wie echt is je moeder. En laat het los, omdat de leugens is nou over. En jullie jonge mensen moeten recognize dat mensen is nou van op de hoogte wat is gebeurd. Dus in de eerste week, wat hebben wij in de eerste week is transition. Transition komt op voor een steermaker of steenbok vrouw. En een waterman weeskal of tweeling. Nou, deze twee misschien is zus of familielid of niet. Maar soms soort of transition komt op voor deze mensen. Mensen komen achter dat deze mensen informatie was verbruiken. Oké? Especially de steermaker of steenbok informatie was verbruiken. Transition komt op voor een waterman weeskal of tweeling. And deze person wordt succesvol overcome some sort of oneerlijk spelletje dat ik creëer voor deze jonge man. Deze jonge man is nou van op de hoogte dat de kreef was oneerlijk. En deze jonge man wordt succesvol. So transition come up, informatie come out. En ik zie dat een tweelingman wordt succesvol overcome some sort of oneerlijk spelletje that was created. A corporation institution now recognize some sort of a foul play dat mensen gebruiken. Deze steermaker of steenbokken bedrijf informatie om mensen in Nederland te krijgen. Mensen now recognize dat een waterman weeskal of tweelingvrouw uit gelogen. En een eind komt voor deze vrouw. Een eind komt voor deze vrouw. En ik zie ook dat de corporation recognize dat de data en informatie was voor en on the family. Oké? En zo het says jullie rammensen gebruiken on the family informatie om een Leoman en zijn familie in Nederland te brengen. En nou, mensen is nou van op de hoogte
de leugens en deceptiveness en wat deze Leoman heeft gedaan. Omdat deze Leoman gebruikt steermaak of steenbok informatie om in Nederlands te komen en zijn family te brengen. En mensen is nou van op de hoogte. This is echt sad. Ik kan het niet voorstellen dat deze dingen gebeuren, maar het is best wel zo. Weet je, ik ben een normale stand van denken en ik kan het niet geloven dat mensen in deze tijd, totdat ik heb gezien voor mezelf, de leugens en deceptiveness en al andere mensen falsificeer documentatie om in Nederlands te komen. Jullie wel niet weten. En deze man is een Leoman. En deze Leoman heeft data. En deze Leoman werkt voor een international corporation. En probeer hij en zijn familie in Nederlands te komen om de valste data en information van echte Nederlandse mensen dat wonen in Nederland. En een zakelijke ramman, probeer deze man om te helpen. Er geen nieuwe start komt van deze Leoman en zijn familie. Mensen is nou van op de hoogte wat deze Leoman en zijn familie heeft gedaan. En ik zie dat sommige van jullie worden succesvol over de leugens en deceptiveness. A corporation is nou van op de hoogte that some sort of a false contract for a Leoman and the family was created. Okay, some sort of a false contract that was created. En ik zie, als sommige van jullie was in some sort of relatie met een Leoman, het wordt over van wekens dat mensen is nou van op de hoogte dat deze Leoman had gefalsificeerd. Some sort of a documentation. Ten eerste, deze man heeft heel veel geld gestolen en heeft some sort of a documentatie gefalsificeerd. A corporation institution is nou achtergekomen how a Leo family in Nederland is gekomen en is door de hulp van jullie ramzakenmannen. Oké, jullie ramzakenmannen hadden deze mensen geholpen in Nederland te komen om de verbruiker van een steermaak of steenbok, data en informatie en zakelijk informatie. Ik zie dat de corporation recognized dat een tweeling spreekt de waarheid. En dit is een jongeman. De night van Zwade. Dat deze tweelingman. En ik zie dat de corporation institution gaat even bij deze tweelingman en zegt, luister nou, er is een grootste probleem. Weet je, zo, ja. En dat is die beste vriend van mij. Ja, is dit haar? En je zegt, nee, dat is haar. Ga eens even op YouTube even kijken. Ze staat op YouTube, dat is niet zij. Dus, dames en heren, zo. Dus, a corporation institution gaat even, wil some sort of een onderzoek om te vragen, wie is ze? En je gaat even zeggen, nee. Die steermaak of steenbok person zit op YouTube. Je kan daar even gaan bekijken. Dat is degene. Dat is de enige persoon in Nederland dat heeft dat naam. En is dat person. Ik weet niet wie is deze persoon. De steermaak of steenbok. Dat is de persoon dat ik heb een huis gekocht met. De steermaak of steenbok. Dat is de persoon dat ik heb geleefd met 8 jaar. En mensen komen achter. Dat een jullie oude man heeft gewoon de vrouw informatie en de vrouw familie informatie verbruiken. Ik moet gaan. Ik spreek je in de week. Namaste.